Oké, goedenavond kijkers en luisteraars van Cultuur TV. We zijn hier op Ornamibo. En verderop ziet u nog wat vlammetjes. Ik ga niet echt heel erg dichtbij. We zijn hier naar de situatie komen kijken hoe het er aan toe gaat hier zo. Er wordt flink gewerkt door de brandweer. En we staan hier ook met de brandweercommandant. En ja, hij gaat ons eigenlijk een beetje vertellen hoe de situatie er nu voor staat. Er is nog veel rook, maar ongeveer 40% hebben we kunnen bestrijden. Het kan nog een paar dagen duren. We doen ons best, water is best wel een uitdaging. Maar zoals u ziet, het gaat. We hebben 6 waterkanonnen verspreid. En het lukt wel. Het lukt wel. Ja, want het is niet makkelijk. Vanaf het, zeg maar de ingang tot eigenlijk, we zijn een aantal honderden meters naar binnen gereden. Ongeveer. Een kilometer? Ja, kilometer. Naar binnen gereden. De brandweer heeft vanaf de ingang tot hier slangen neergezet. Hoe verlopen de werkzaamheden van de brandweermensen zelf? Het is heet, het is warm. Hoe doen jullie dat? We hebben ervoor gekozen, hè. Dus de heren en de dames, ze proberen het beste van te maken. Zoals je ziet, je moet rekening met de windrichting. Want je gaat niet in de rook werken. Maar het gaat. En dus ze blijven de hele dag hier? Ja, we hebben een doelgroepensysteem. Dus je hebt mensen komen 's morgens, 7 uur, gaat 3 uur komt er een andere ploeg en 11 uur s'avonds weer een andere ploeg tot morgenochtend 7 uur. Is er al wat duidelijkheid over de oorzaak? Nee, er zijn verschillende lezingen. Een van ze is bij mij hoorde een knal en toen was het vuur, maar de precieze oorzaak is niet bekend. En voor de mensen thuis, hoe kan je preventief te werk gaan? Door niet te branden in de droge tijd. Liever niet branden, want je hebt het loopt zo snel uit de hand. Voor je het door hebt, is het vuur ver, want het is zeer droog. Dus voorzichtig met vuur. Trouwens, als je hier kijkt, zie je wat er in de wereld gebeurt in Europa nu. Dus wij zijn ook niet bespaard. Mooi zo, dan gaan we even verder lopen en dan heb ik straks nog een paar vragen. Top hoor. Is de brandweer hier alleen bezig of wordt er ook nog vanuit de gemeenschap geholpen? En is er nog eigenlijk hulp vanuit de gemeenschap nodig? Ja, we hebben hulp van de DC sowieso, het commissariaat en CCR levert ook een grote bijdrage. En de openbaar groen mix OW. Dus die helpen allemaal een handje met dozers en graafmachines. Dus, U zei net van, gaan we een beetje lopen ja, misschien naar die kant? ja, U zei net van, het is een beetje moeilijk met het water. Hoe vangen jullie dat op? Je moet wachten als het tijd zakt, dan moet je wachten tot het weer vloed is. Maar voorlopig lukt het nog net, heb ik me laten vertellen. En dan, ik heb gewoon via de media ook vernomen van bergen van 9 meter hoog. Maar ja, het is behoorlijk donker, ik zie ze niet. Oh kijk, daar zie je het echt wel een beetje dat het weer opkomt, hè? Ja, het is behoorlijk. Of dit was het zal 9. Kijk, als je daar zit, dan zie je een straal. Kijk. Juist. Een kanon, zie je die straal? Oh, dat wordt daarmee Er bedoeld. zijn 6 kanonnen opgesteld. En wat betekent dat? Dus dat, de brand wordt eigenlijk omsingeld. Er worden sleuven gegraven door de graafmachine en een dozer. En dan worden de gluiven gevuld. Zodat het water doordringt, want het is vrij hoog. Ja. Dus zodat het water helemaal onderin komt. Ja, en het waait wel. Is dat gunstig? Of, voor ons is het nu gunstig, want hij waait van ons af. Oké. Maar omliggende buurten zullen wel last hebben. Er zijn natuurlijk ook gewoon de brandweermensen, de brandweerlieden aanwezig. En ik sta hier met een dame. Het is gisteren begonnen. We kregen rond 2 uur zo een melding van hey, standby. En tegen 4 uur, bam, was het in lichte laaien. Ja, en wat voor werkzaamheden heb je uitgevoerd hier? Ja, hier, als die pomp in werking komt, hebben we 6 kanonnen
die we hebben uitgezet op verschillende plekken. En dan als die pomp in werking komt en er dan water, beginnen we dan, zetten we die kanonnen dan op de plek waar het vuur is. Zodat dat water daar kan blijven, zodat het, hoe moet ik het zeggen, onder water gaat zitten, zodat er geen vuur meer naar boven komt. Oké. Ja. Want ja, kijk, het is natuurlijk niet een hele prettige situatie. Maar ik moet je wel zeggen dat ik je heel stoer eruit vind zien in je Echt pak. waar? Ja man, kijken jullie mensen. Echt een brandweervrouw. Helemaal trots ben ik erop Ja. om het zo te zien. En eigenlijk zou ik je succes verder willen wensen in je werk. En ik hoop dat het snel over is. Dankjewel, ik hoop het ook hoor, want het is echt niet prettig werken hier, vooral met die honderdduizenden vliegen. Ja. Is niet te doen. Maar hoe doen jullie met de zon? Daarom hebben we een tent op. Als we bijvoorbeeld, laten zeggen 8 uur hier komen, dan gaan we de plek checken, controleren of die kanonnen op de juiste plekken zijn. Daarna trekken we terug, want de zon is verschrikkelijk. En na 2 uur of zo, dan gaan we weer om te checken. Maar die pomp draait om de 4 uren. Dus na 4 uren moet hij daar rusten, zodat het dan normaal weer in werking kan komen. Oké. Nee, mooi man. Nou, succes verder. Dank En u wel. ik hoop dat het snel over is. Ik hoop het ook, dankjewel. Ja. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. www.kulturu.com for the generation them.